Dit is vanuit het Beatrix Theater het Musical Awards Gala 2017. Wat is jouw grootste red carpet blooper ever? Mijn grootste blooper? Als in onderuit gegaan of een broek die afzakt, bedoel ik. Ik weet het eigenlijk niet zo goed als ik heel eerlijk ben. Maar dat is eigenlijk mijn allereerste echte red carpet. Geen idee, dat zouden andere mensen vast wel weten. Maar ik ben een beetje, ja, ik ben een mens, weet je. Als er iets doms gebeurt, dan is dat maar zo. Nou, niet echt op de red carpet, maar ik heb laatst wel bij onze jongens. Toen viel ik bijna van de trap af, boven in Tuschinski. Dat was best wel lom. Nou, het was niet op de red carpet, maar bij deze awards won ik met Doe Maar de beste musical. En toen was ik zo blij dat ik begon te springen. En ik onderuit ging op het podium, live op tv, voor 2,5 miljoen kijkers. Nou, Esther wilde vorig jaar met de hele groep over de rode loper. Maar ik was al geweest. Zij zei, dan ga je gewoon nog een keer met mij. Dus dan ga je dan voor de tweede keer. En dan krijg je echt reacties van, kom op, zeg, wil je nou voor een tweede keer je persmomentje halen? Dat deed ik voor haar, maar ik voelde als een enorme blooper, ja. Nou, is net gebeurd. Ik heb net op de jurk van mijn vrouw gestaan en ik weet niet of het blijvende schade. Nee, oké. Blooper? Tot nu toe heb ik gelukkig nog geen red carpet bloopers gehad. Oh, wauw. Red carpet blooper ever. Nou, ik kan zeker in het begin kan ik me nog wel een paar herinneren dat ik dingen aan had, dat ik nu terugkijk dat ik denk... In de allereerste keer dat ik een red carpet deed was niet zozeer bij mezelf, maar mijn vriend die had zijn gulp openstaan. Goed. De winnaars zijn bekend, de prijzen zijn uitgedeeld, de afterparty gaat beginnen, maar ik moest nog één klein dingetje doen van Joop en dat is... Dit. Wat ging er door je heen? Nou ja, best wel. Meer emotie dan ik had gedacht. En wat is nou het allermooiste aan dit vak? Mensen vermaken. Dit was vanuit het Beatrix Theater in Utrecht het Musical Awards Gala 2017. Heel veel prijswinnaars en natuurlijk een oeuvre award voor Simone Kleinsma. Wil je meer van ons zien? Ga snel naar onze website smashtv.nl of like onze Facebookpagina. En volgende keer weer een vette, leuke video. Bedankt voor het kijken en tot ziens! Wat was jouw biggest red carpet fail? Oh my gosh, fortunately on the red carpet not too horrible things have happened. On stage many, I've lost a piece of clothes, I've broken my lip, but red carpets have usually been great. I'm lucky that way. Okay, have a nice evening, bye bye.